lieve kindjes. Vandaag heb ik weer een gewone week met twee soorten boeken. Dit is het eerste boek. Saartje zoekt de liefde. Saartje, mama, snap je? Saartje, ballonnetje, ben je er klaar voor? Oké, dan gaan we eraan beginnen. Ja, ballonnetje is er klaar voor. De weide ligt muisstil in de zon. Het is vroeg in de ochtend. Als je je oren spitst, kun je heel zachtjes de eerste lentebloesems horen, die met een plip, plop, plop uit hun knop huppen. Saartje zoekt de liefde. Mama Welkmuis steekt haar kop uit haar hol. Ze knippert met haar ogen. 4 maanden lang heeft ze samen met haar dochter, mijn mama, Saartje, een winterslaap gehouden onder de grond. Daarom moeten haar ogen even wennen aan het felle licht. Hachie! Niest mama Welkmuis. Als een zonnestraal in haar neus kriebelt, dan klimt ze helemaal uit haar hol. Ze rekt strekt zich in de warme lucht. Wat is het mooi buiten en wat ruikt het heerlijk? Saartje, mama! Dus. En mama roept mama Welkmuis opstaan. Vind je het nog leuk, ballon? Nog helemaal slaperig komt Saartje, en mama dus, uit het hol gekropen. Wat is er, vraagt ze. Het is lente, zegt mama Welkmuis. Wat is lente, wil Saartje weten. Haar ogen zijn nog half dicht. In de lente ontwaakt alles, legt mama Welkmuis uit. De muizen, de egels, de marmotten, de bijen, de beren, de bloemen en de liefde. De liefde? Wat is dat? Vraagt Saartje, mama dus. En ze wrijft de laatste restjes winterslaap uit haar ogen. De liefde, zegt mama muis dromerig, is iets heel bijzonders. Door de liefde fladdert en kriebelt het in je buik. Door de liefde maakt je hart sprongetjes en van puur geluk wil je tot hoog in de wolken springen. Dat klinkt leuk, zegt Saartje, mijn mama dus. Na een uitgebreid ontbijt van geroosterde broodkruimels en verse geitenkaas, neemt Saartje afscheid, mijn mama dus, van haar moeder, mijn oma. Waar ga je naartoe, vraagt mama Welkmuis, verbaasd. Ik ga op zoek naar de liefde, zegt Saartje, mijn mama. En ze geeft mama Welkmuis een dikke zoen. Voilà, dat was het voor vandaag. Tot de volgende keer in deel 2 van Saartje zoekt de liefde. Ik ga de liefde zoeken.